De Maas heeft in de loop der tijd zijn loop veranderd. Oude rivierarmen werden omgebouwd tot landbouwgrond. Zo ook bij Arsen, vlakbij de Duitse grens. Een jaar of 10 geleden begon het herstel van het vroegere landschap. Je wordt helemaal zen, hè? Mooi, hè? Ja, dat doet natuur natuurlijk ook, hè? Dat die is, hoe mooi die ook is, toch impulsloos. Ik zie wel vogels, maar dat geeft geen onrust. En dat is het waardevolle van natuur. De lijn daarachter, dat is Duitsland en dat ligt een stuk hoger. En die buitenbocht van die Maas heeft dus ooit hier gestroomd. We hebben het over duizenden jaren geleden, hoor. En die laagte die hier is uitgesleten, dat is dus eigenlijk een oude Maasarm. En het water waar je op uitkijkt is grondwater. Wat uit Duitsland hier aan de oppervlakte komt. Dus dat is regenwater wat in Duitsland gevallen is. De bodem ingezakt is en dat komt hier in de oppervlakte. En dat zit dus in die oude Maasarm. 20 jaar geleden lag het er heel anders bij nu. Ja, toen waren dit allemaal akkers. En daar stroomde een beek of een sloot doorheen eigenlijk die het landbouwwater afvoerde. En toen heeft het waterschap de beek aan de buitenkant gelegd. Dus die stroomt nu hiervoor. De beek is verlegd, zo'n 100 meter, van daar naar hier. En er is gelijk ook weer meer leven in dan? Het is heel ander leven, omdat de beek heeft hier landbouwwater, dus dat is voedselrijk. Mestrijker, dat betekent dat er andere soorten groeien, dat liesgras. Maar ook bijvoorbeeld die dotterbloem, dat is niet precies iets van heel voedselrijk water, maar die geeft aan dat er grondwater aan de oppervlakte komt. Kwel noemen we dat. En dat komt eigenlijk onder de grond hier aan de oppervlakte. En het bewijs ervan. Een enorme hoeveelheid werk geweest om die beek te verplaatsen. Maar als je dat voedselrijke water in dat natuurgebied zou willen hebben, in de Stralersbroek, dan krijg je daar heel andere soorten dan die we er nou hebben. En dus zijn die twee watersoorten uit elkaar gehaald. Een hoop werk, maar met een hoop effect. Eén zwaluw maakt nog geen zomer, maar zoveel zwaluwen, dat moet ook lukken, hè? Prachtig, ik vind het echt zo mooi. Dat hele gebied is weer teruggebracht naar die oervorm van de Maas. Met kwelwater wat hier aan de oppervlakte komt. En we mogen wel trots zijn op wat we hier bereikt hebben. Dat geloof ik. Zijn jullie klaar hier in dit gebied? Natuurbeheer is nooit klaar. Vooral hier van belang is om de invloeden van buiten op het terrein, milieu-invloeden, om die tegen te houden. En we moeten zorgen dat het gebied niet dichtgroeit. Dus je ziet ook in zo'n heideveld dat er wat berken komen, dat er wat grove dennen komen. Die wil je natuurlijk weghouden. We willen zorgen dat de oever niet volloopt. Er mag best hier en daar riet komen, maar het mag nooit helemaal volgroeien. Die variatie wil je houden, maar dat is het detailbeheer. Het is nog steeds veel werk, maar we hoeven niet meer met machines aan het werk. Dat is fijn, toch? Heerlijk.